Hera, hoe kijk jij aan tegen de begroting die er nu ligt voor de verbouwing van het Prinshof? Ik vind dat best wel spannend. Hè. Er ontbreekt nog 5 miljoen, maar ik heb toch alle vertrouwen dat dat goed komt. Senang, boa noite, danke por conosco. Nós temos uma entrevista especial a ver relacionada com a eleição geração na Holanda, de Tweede Kamer. E me tem o prazer de ter conosco candidato na riba onde lista político, tem caso aqui, Partido D66, que é candidato de Holanda, pero que lo escucha Paquico, me tiene de entrevista, senhora Hera Dijk. Met elkaar hebben we het idioma die Holandês, paciente para conversar com ele mais tranquilo, me saco abo, não tem problema que sei. Ik schakel even over naar het Nederlands, zodat we gezellig kunnen praten. Yes. Eerste vraag is, welkom en bedankt om mee te zijn vandaag, om het interview te kunnen doen. Masje, dankie. Nee, u bedankt. Of mag ik je zeggen? Mag ik je zeggen of is het u? Jij, als we het allebei mogen doen, is het... Ik ben liever van de jij. Oké, we gaan je gebruiken. Oké. Mijn eerste vraag is normaal voor de gasten die ik voor het eerst in mijn programma heb. Heel simpel. Wie is die persoon? En dan stel ik die vraag en die persoon kan dan beslissen of hij of persoonlijk gaat of professioneel gaat. Sommigen die geven een beetje van beide kanten. Dan heb je, zoals het in Engels gezegd wordt, the best of both worlds. Dus als ik vraag, heel simpel, wie is Hera Dijk? Dan is het antwoord. Dan ga ik ook voor the best of both worlds. Je spreekt mijn naam als Hera, de E is een I, dus mijn naam is Hera Dijk. Ja. Ik ben geboren en getogen in Delft. Ik ben docent aan de Haagse Hogeschool hier en daarnaast raadslid. En ik heb me gekandideerd voor de Tweede Kamerverkiezing. Dat is allemaal professioneel. Dus nu ga ik lekker naar privé. Ik heb 2 kinderen, een jongen en een meisje. Mijn dochter is 12 en mijn zoon is 7. Eigenlijk wil ik ook iets persoonlijks delen, omdat dat nu al een hele grote... dat is een heel groot ding in mijn leven. En mijn moeder is plotseling overleden. Ik had een hele hechte band met mijn moeder. Ik vind het heel heftig. Het is echt plotseling, want ze was met mijn broer op familiebezoek naar Curaçao. Gewoon echt, mijn broer wilde zijn kinderen laten zien, dit zijn jullie roots. Ze heeft een fantastische vakantie gehad en na 5 dagen kwam ze terug. En toen belde mijn broer 's avonds en ik dacht, oh gezellig, hij gaat vertellen over hoe ze het hebben gehad op Curaçao. En toen kreeg ik dat vreselijke telefoontje. Dus dat is even waar ik nu ben. Maar tegelijkertijd merk ik wel, sinds mama er niet meer is, dat ik denk, maar ik wil echt iets doen voor de eilanden. En niet alleen voor Curaçao, want ik heb ook familie op Aruba. En op een gegeven moment appte mijn neef. Hij zei, ik hoor je alleen maar over Curaçao. Wij zijn er ook nog, hè, de Arubanen. Dus, hier ben ik. Sorry om te horen. Oprecht, ik hoop dat het allemaal beter gaat. Maar ik begrijp dat het een moeilijke periode is. Dus jammer. Maar het leven gaat jammer genoeg door. Er zijn verkiezingen en jij staat op jij staat op de lijst op een hoog nummer. Mijn vraag is het volgende. Waarom moet men stemmen op jou volgende week woensdag? Nou, dat was ook meer de intro. Hè? Mijn persoonlijke band met de eilanden. En eigenlijk, sinds mama er niet meer is, ben ik me er gewoon meer in gaan verdiepen. Mijn moeder was ook mentor van de studie of de SSC van Curaçao. Zij was Curaçao, toch? Ja. Okay. Ja, dus je krijgt dan heel erg veel mee van wat is dat als je hier naartoe komt, en vooral voor de bursale, hoe je die moet opvangen. En wat ik heb gemerkt nu ik er meer over aan het lezen ben en gewoon met mijn familie aan het praten ben. Ik kan wat makkelijker die brug zijn, hè, omdat je toch weet hoe eilanden werken. En ik vind het heel erg bijzonder, want mijn achternichtje, maar we noemen iedereen gewoon nicht, die is met haar vriendin uit Aruba, die zouden bij mama komen wonen. Weet je, dus zo maak je het steeds dicht bij mee. We zijn en blijven familie. Ja, en daarom zou ik zeggen, stem, want dan kan ik gewoon echt helpen.
Willen wij als D66 in Delft wel. Want, we vinden het belangrijk dat er, als er excuses komen, dat we eerst weten waarvoor er dan excuses worden gemaakt. Maar zover zijn we nog niet in Delft. We zijn nu eerst bezig. In 2023 is het 150 jaar geleden. Dan willen we een herdenkingsjaar starten in Delft. En we zijn nu bezig met allerlei organisaties. Je zei in een bericht of in een artikel die ik gelezen heb, je wilt de Caribië een stem geven. Dus dat is eigenlijk wat je wilt doen. Nu is het interessant wat je zegt, je noemt jezelf wel Yuri Curaçao, maar je bent niet op Curaçao geboren. Dan is de vraag van een Curaçaonaar, hoe echte Yuri Curaçao ben je dan eigenlijk? Dat is een hele mooie vraag. En daar heb ik eigenlijk, mijn hele leven vond ik dat toch wel lastig. Maar ik merk wel, ik ben wel ook echt opgegroeid op Curaçao, merk ik. Want we gingen bijna iedere zomer daar naartoe, naar opa en oma. En zo groei je toch op. En ik moet heel eerlijk bekennen, tegelijkertijd met de verkiezingen deden het voetbalelftal van Curaçao het supergoed. Cut onto his right, Kenji Gore scores! En ging ik daar ook meer verhalen over lezen. En toen las ik, die jongens zijn eigenlijk net als ik. Geboren getogen hier, maar moet je kijken hoe trots ze zijn. En toen dacht ik, ja, maar dat ben ik ook. En ook al kan ik geen klapje mens, ik voel me toch echt zo verbonden met het Caribisch gedeelte. Heeft je moeder... heeft je moeder je papiaments geleerd, zoals van Curaçao? Dus kan jij papiaments beheersen of nog niet? Nee, nog niet. Maar ik ga les nemen, want dan moet ik een stukje geschiedenis vertellen. Mijn vader is Surinaams. Mijn opa en oma van mama's kant, dus er zijn ook Surinamers, die zijn geëmigreerd naar Curaçao. En de moedertaal is Nederlands. Dus thuis hoorde ik eigenlijk alleen maar Nederlands. Oké. Ik heb een huis gekocht. Na al die jaren zoeken is het gelukt om een nieuwe plek te vinden. En wel in het Westerkwartier, mijn geliefde buurt. Je wilt het Caribisch gebied een stem geven, maar heb je ook campagne gevoerd op Curaçao? Want ik ken andere mensen, Rafael is eentje van hen, en die ken je ook. Veel mensen die politicus zijn in Nederland, die een stem willen van de Antillen, die vliegen over naar de Antillen gedurende de campagne en voeren campagne op deze eilanden. Heb je dat ook gedaan? Ik heb niet iets gedaan. Nee. Dus, nee, ik heb het nu allemaal online gedaan. Hè? Dus zoals ik ook nu met jou in contact mag komen. Ja. Doordat ik ben een hele tijd eigenlijk gewoon, heb ik gewoon alles laten vallen. Hè? Want mijn moeder is 26 augustus overleden. Nou, toen was eigenlijk net de lijst bekend dat ik op die plek stond. En toen dacht ik, ik kan dit niet. Dus ik heb best wel een lange pauze gehouden. Totdat mijn tante zei, ik zou nu toch wel iets gaan doen aan je campagne. Want mama had het ook zo gewild. En ik dacht, als ik niks doe, dan krijg ik maar 100 stemmen. En dat is ook weer niet de bedoeling. Want ik sta op best wel een mooie plek als nieuwkomer. Dus ik heb eigenlijk heel erg online campagne gevoerd. En ik moet zeggen, ik krijg het best wel... ik mag nu met jou praten. Ik heb gisteren, daarom zei ik, ik ben echt zo moe. Ik heb gisteren bij de Nacht van het Caribisch Netwerk was ik. Dus ik was pas om 5:30 ochtends thuis. Okay. Dat ben ik natuurlijk niet meer gewend. Dus ik heb zo mijn campagne gedaan. Heeft de overlijden van je moeder, van je mama, een verandering gebracht in hoe je deze campagne voortzet? Of ga je gewoon, je pakt het op wat je bent gestopt en dan ga je gewoon verder? Of heeft het een grote verandering gebracht in hoe je het doet en wat je allemaal doet en wat je allemaal naar buiten brengt? Zeker, dat vind ik ook weer een hele mooie vraag. Want gisteren had ik het daar ook over. Want daar ging het natuurlijk ook weer over mijn moeder. En dan dacht ik, bij alles wat ik zeg, heb ik het over mijn moeder. Maar dat gaat onbewust. Ja. Maar toen toen dacht ik, oké, ik wil nu weer de campagne in. En ik wilde dat gewoon eigenlijk met een mooi artikel doen. Dus heb ik contact gezocht met Curaçao.nu. En dat interview werd eigenlijk zo mooi dat ik dacht, maar hier... Het is alsof ik een ode doe aan mama en daardoor ook een ode doe aan, in ieder geval de eilanden. Want ik krijg dan wel een beetje wat mee.
Maar het is alsof je erbij hoort, maar toch weer niet erbij hoort. Ja, dan ga je elkaar nooit snappen. Dus hoe meer ik die online campagne dan doe, met jou in gesprek of gisteren ook weer in gesprek, denk ik nee. Het voelt een beetje meer als mijn missie nu. Ik wil iets voor de eilanden betekenen. En dat had ik in het begin niet. Laten we zeggen, ik sla een paar vragen over. Maar nee, dat is perfect. Maar mijn vraag is, aan de hand van jouw antwoorden, ga ik veranderen. Laten we zeggen, je wordt gekozen. Betekent dat wij jou vaker op Aruba, Curaçao en Bonaire aan de andere eilanden kunnen verwachten? En wat voor soort doel heb je dan? Want je hebt ook een vraag geantwoord die zegt: is vechten voor de Antillen jouw belangrijkste doel als politicus? Nou, ik raak er nu steeds meer, weet je, krijg ik contact met de eilanden, net als nu. Maar als je dan straks in de Kamer zit, dan worden alle onderwerpen, zeg maar, verdeeld. En daar ga ik niet over. Maar ik hoop natuurlijk wel heel erg vurig dat zij zeggen, nou ja, Hira, je hebt het zo, we willen dat jij de koninkrijkrelaties doet. Dat ze daar eigenlijk niet omheen kunnen. Maar in principe is dat eerst aan de fractie. En ja, ik hoop gewoon dat ik het mag doen. En dan is het wel, hoe ik het dan zou willen doen, is eerst gewoon informatie ophalen. Hè? Eerst contact leggen met elkaar. Waar loopt Aruba nou tegenaan? Want dat is weer heel anders waar Curaçao tegenaan loopt. Of Bonaire. Ja. En wij lezen hier een klein beetje dingen. Dus ik heb wel wat meegekregen over de zorg, over de armoede. Maar dan wil ik wel eerst, want zo doe ik ook mijn raadswerk, gewoon zo'n dossier helemaal lezen, mensen spreken. Hoe komt dat? Waar komt dit vandaan? Voordat je iets gaat zeggen en überhaupt iets gaat beloven. Oké, duidelijk. Op Aruba hebben we kleinere politieke lijsten, dus een lijst van pakweg 28 mensen. Dus als je op nummer 18 zit hier op Aruba, dan is het vrij laag, niet hoog, maar vrij laag. Dus de kansen om echt iets te kunnen lukken is heel klein. Maar voor jullie is het anders. Het zijn grotere partijen. Dus als je hoort 18, dan is het toch een kans, denken wij, dat jij iets kan lukken. Of zie ik dat verkeerd? Ja. Nee, dat zie je heel goed. Kijk, D66 staat nu heel erg goed in de peilingen. Ik ben op de lijst de enige met een Caribische achtergrond. Er zijn natuurlijk ook nog van andere partijen ook mensen met een Caribische achtergrond. Maar volgens mij heb ik de grootste kans om erin te komen. En dan om dan echt die stemmen te zijn. En ik had al bedacht, dan kan ik ook nog informatie en kennis maken met de andere mensen die op de lijst staan. Hè? Want wat is hun drijfveer? Ja, zo wil ik echt in gesprek gaan. En ik denk dat hoe het er nu voor staat, dat D66 de grootste kans heeft om daar iets voor te betekenen. Oké. U zegt, en ik citeer als het correct is, ik wil dat alle kinderen gelijke kansen krijgen in het onderwijs. Dat gebeurt nu niet. Waar je woont en opgroeit bepaalt voor een groot deel de rest van je leven. Hoe ga je dat waarmaken als je gekozen wordt? Voor de eilanden, ik denk dat het daar weet ik nog niet genoeg van. Want dan begint het ook, in welke taal krijg je les? Hè? Want je wil ook zien, dus als je bijvoorbeeld hier komt studeren, dan krijg je gewoon in het Nederlands les. Maar dat is wel heel anders dan als je daar misschien op Aruba een les krijgt. Dus dat is wel mijn eerste doel om te kijken hoe ziet die onderwijsmethodes eruit. Hè? Want ik heb heel erg, ik ben natuurlijk zelf docent, mijn moeder is juf geweest. Ik weet wel wat meer over een onderwijssysteem. En wat ik heb gemerkt, want ik heb ook vorig jaar een jongen geholpen die heel graag naar een school van zijn keuze wilde, is, en dat bedoel ik met die gelijke kansen. Kijk, niet iedereen heeft iemand die thuis zegt, ik kan jou helpen met je huiswerk en dan kan je een stap verder. Dus dan moet je kijken hoe je daar extra begeleiding kan geven. En niet voor even, maar eigenlijk voor altijd. En dat is wel een van mijn doelen, ja. Oké. Om mijn laatste vraag geven, Back to the Future. Je wordt gekozen, je regeert.
Wat wil je achterlaten als je daarmee klaar bent met jouw regeerperiode? Nou, dan zou ik in ieder geval willen dat als je op de eilanden zit, dat je je echt gehoord voelt, hè, door Nederland. Dat je niet zoiets denkt, oh, we zijn een checkbox. Maar dat je echt het gevoel hebt dat je erbij hoort. Dat wat jij zegt, dat ook hier aankomt in Den Haag. En dat we dus één koninkrijk zijn. En dat we gewoon dat zou ik heel fijn vinden als ik dat kan bereiken. Op Aruba zijn er bijna 800 mensen die mogen stemmen als ze nu kijken. En op Curaçao kijken ze ook heel veel naar Noticia Kla. Onze groep is groot daar. Wat laat je achter voor hun? Wat is jouw boodschap naar deze mensen die nu aan het kijken zijn en die nu niet weten voor wie ze nog moeten stemmen? En mijn boodschap is, sowieso is het belangrijk dat je gaat stemmen. Want als je niet gaat stemmen, weten wij ook niet hier in Nederland dat dat we iets moeten doen. Dus dat is sowieso heel belangrijk. Maar dan zou ik ook nog zeggen, kijk goed naar wat wij als D66 willen doen. Die brug echt meer investeren. En dan neem ik weer even het voetbalelftal als je dat goed vindt. Ja. Zij zijn zo succesvol. Ja. En dat is niet van gisteren, is ook niet van vorige week. Daar hebben zij gewoon in geïnvesteerd. En dat is jaren. Dan hebben we het over 8 jaar. Ja. Dus als we iets moois willen neerzetten, en dat wil ik dus vanuit hier, dat mijn collega's dat hier ook willen. Als je iets moois wil neerzetten op de eilanden, dan heb je er niks aan om te zeggen, ja, we doen dat voor een jaartje. Ja. Ik ben nu wel echt iemand voor, oké, daar is die stip. Hoe kom je daar? En laten we wel kijken wat je daarvoor nodig hebt. Oké, duidelijk. Als we de volgende keer met elkaar praten, dan neem ik aan dat we het in het appartement doen misschien. Ja, maar wat ik wel heb begrepen, want dat leer ik dan ook, hè, want ja, elk eiland heeft zijn eigen papierment. Dus, ja, dus ik ga volgens mij op de les van papierment, dus niet papierment toe. Okay. Maar ik ga mijn best doen. Okay. En ik heb gisteren al geoefend met uitspraken, want vooral daar heb ik moeite mee. Het klinkt echt zo Nederlands. Wil je nog iets kwijt dat ik niet gevraagd heb? Dat je toch denkt dat het heel belangrijk is voor onze mensen hier? Nou, weet je wat ik heel erg leuk vind? Want je vroeg net naar mijn campagne. Ik vind de interesse vanaf, zoals ik nu ook met jou praat. Dat vind ik zo leuk. Dat geeft me zoveel energie. Dat geeft echt zo van, oké, maar hier doe ik het dus voor. Dus ja, weet me weer te vinden als ik er zit. Ik vind dat echt leuk. En niet alleen maar voor, oh ja, daar zijn de verkiezingen weer. Of, oh, nu heb je wat nodig. Want dat vind ik dat vind ik niet echt. En dus hou me ook bij de les. Oké. Ik wens jou heel veel succes volgende week woensdag. En hoop dat we kunnen praten. En dan praten met de volgende Tweede Kamerlid van de D66. Ja, dat hoop ik ook. Laten we zeggen of ik het goed uitspreek. Hera of is het Hira? Ja, de laatste. Hira, oké. Hira, nog veel succes. Maar ben met wat je bereikt hebt. En we spreken elkaar nog binnenkort. Zeker. Vind ik heel erg leuk. Bedankt voor de uitnodigingen. En bon weekend. Zeg ik dat goed? Ja, perfect. Ja, oké. Ajo.